Vandaag gaat Grand Prix veldrijden door hier in de Hogeschool PXL. En het VIP-evenement wordt hier georganiseerd. En we willen dit moment ook aangrijpen om goed samen te werken met het secundair onderwijs. Zo'n prachtig sportief kader, een beetje losjes. Praten over hoe het met het secundair onderwijs, het ritsen tussen dat secundair en hoger onderwijs beter kan gebeuren. En daarom hebben we ook alle directies als hogeschool uitgenodigd. En kunnen we eigenlijk het sportieve, het aangename aan het nuttige koppelen. Ik vind het ook eigenlijk altijd heel prettig om dan ook met die mensen waarmee ik altijd correspondeer opnieuw eens gesprek te hebben. Je kunt wat dingen vragen, wat knelpunten aankaarten. Gewoon vragen waarmee je zelf zit van hoe zit het, hoe doen jullie dat eigenlijk? Ik denk dat dat een schitterend initiatief is, want je komt hier niet alleen in contact met de mensen van de hogeschool, maar ook met alle mensen van de secundaire scholen in Limburg. En er zijn buiten al hetgeen wat dat onderwijs betreft, zijn hier ook heel wat collega-bedrijfsleiders die we nog eens op een informele manier kunnen ontmoeten. De informele relaties die leiden toch wel tot vaak heel directe afspraken. En je voelt heel snel aan wat haalbaar is en wat niet haalbaar is. In het kader daarvan is dit een prachtig initiatief. Netwerkmomenten zoals deze apprecieer ik ten zeerste. En de ervaring leert me nu al. We zitten hier een uurtje te tafelen samen een aantal directeurs van die secundaire school in Limburg. Eigenlijk is op dit ogenblik nog het onderwerp het onderwijs. Hoe kunnen we die viool op elkaar afstemmen naar de toekomst toe om het voor de toekomstige studenten zo aangenaam mogelijk te maken. Om die mensen ook de meest goede toekomst te garanderen. Kortom, op dit ogenblik nog erg zakelijk om zo dadelijk over te schakelen naar het gezellige deel van de namiddag, meer bepaald de bijzonder betekenisvolle sportwedstrijd hier op Kapermolenpark in Hasselt. Wel, ik ben heel blij dat ik hier nu ben bij de wedstrijd van het veldrijden. Ik heb 3 broers die heel erg geïnteresseerd zijn en die echt wel heel jaloers zijn dat ik dat hier nu live kan bijwonen. Ik ben een liefhebber van het veldrijden. Ja, ik vind het heel tof. En ik ben een supporter van Sven Nys. Ik hoop dat hij vandaag terug flink presteert.